We zitten hier in Vierlingsbeek en we zitten bij Marion Reefs thuis. Marion, jouw vriendinnen zitten hier ook, maar waarom zijn wij hier? Jullie zijn hier voor de Pink Mama. Ja, en wil jij eens uitleggen aan de kijkers wat Pink Mama betekent? Pink Mama. Ja, dus, er zit natuurlijk wel een heel verhaal aan voordat we bij Pink Mama kwamen. Dat begin wil ik graag weten. Nou, Marlies en ik, wij zijn dorpsgenoten. Maar wij kenden elkaar niet. En ik ben in oktober 2015 gediagnosticeerd met borstkanker. En ik begon een blog te schrijven. En ik kreeg natuurlijk heel veel kaartjes, maar er kwam een hele bijzondere kwam er binnen en die was van Marlies. Ik had wel eens van Marlies gehoord, maar ik wist niet wie ze was. En toen stond ik ken jou niet, jij kent mij niet, maar we hebben hetzelfde lot. Want Marlies was in maart 2015 gediagnosticeerd met borstkanker. Marlies zou bijna theoretisch mijn dochter kunnen zijn, was ik er wel heel jong, heel vroeg bij eigenlijk wel. Maar dus wij zitten in een hele andere levensfase. Maar dat kaartje dat ontroerde mij zo. En toen zijn we langzaam maar zeker met elkaar in contact gekomen. Dat was eerst op de app en toen hebben we elkaar echt ontmoet. En die kanker dat verbindt ons en dat heeft ons tot kankermaatjes gemaakt. Ja, zo kun je het noemen. En toen hebben we dus heel wat behandelingen met elkaar doorgemaakt. En vorig jaar kreeg Marlies te horen dat het terug was. En in februari, toch? Zeg goed, februari? Nee, in mei. Nee, dat geeft niet. In mei heb ik te horen gekregen dat het bij mij uitgezaaid was door de behandelingen heen. Heb ik te horen moeten krijgen dat het uitgezaaid was. En niet meer te redden, helaas. En toen daar hebben we over gesproken. Heel fijn, heel veel over gesproken. Heel veel over gehuild ook. Gehuild ook. En toen was bij mij het idee van wat wil ik nog eigenlijk? Ik wil nog iets doen. Iets moois. We hebben Marion benaderd of ze samen met mij hier iets in het dorp wilde organiseren voor borstkanker. En daar hebben we nog meer over gesproken. En toen is bij Marion het idee ontstaan van ja, maar wij kunnen met z'n tweeën ook iets heel moois op gaan richten. Ja, nou, het lag natuurlijk voor de hand om iets voor Pink Ribbon te gaan doen. Fantastische stichting. En, ja. Die halen gelden op voor onderzoek. Nou, als daar geen gelden voor waren, had Marlies, die wordt nu behandeld in het Antonie van Leeuwenhoek, niet in een onderzoek mee kunnen doen. Dus wij vinden dat heel belangrijk. Alleen in de jaren dat wij zo'n intensief contact hadden, kwamen wij wel steeds, liepen wij tegen hetzelfde aan. We hadden weinig woorden nodig, maar iedere keer hadden we zoiets van En ook lotgenoten die reageerden op mijn blog. Er kwam steeds hetzelfde naar voren. En toen zei ik dus tegen Marlies van, kunnen wij niet iets meer betekenen hier voor de mensen die borstkanker hebben zelf? Gewoon, kunnen we daar niet iets aan toevoegen? Nou, we werden steeds enthousiaster. Dus toen gingen we de naam verzinnen. Want voor mij is een naam en een beeldmerk het allerbelangrijkste om vooruit te gaan. Want dan staat er iets wezenlijks. En dan komen de ideeën vanzelf. Dus toen kwamen we op Pink Mama. Pink is dus voor de borstkanker. En Mama is van Marlies en Marion. En we zijn er bijna mama. Dus wij vonden dat wel een hele mooie. En, maar toen zei ik, dan moet een heel mooi logo komen. En toen dacht ik meteen aan Janneke. Die zit ook bij ons in ons clubje inmiddels. En, dus ik heb Janneke benaderd via de mail of zij voor ons een logo wilde ontwerpen. Want Janneke heeft een grafisch ontwerpstudio hier in Vierlingsbeek. En ze zegt kom eens praten. En dat was zo'n mooi gesprek. En ze heeft wat spierpunten van ons opgeschreven. En een paar weken later hadden we een vergadering. En net die dag belde Janneke van ik heb het logo klaar. En die kwam en die onthulde het logo. Ja, wij waren meteen iedereen eigenlijk van de vriendinnen die hierbij zitten, die waren ontroerd. Maar bij ons kwam het meteen binnen. Ja. Het was meteen zo, dat is het. Ik wil wel even laten zien, want ik ben er wel trots op. Dit logo. En
Nou, maar toen moesten we dus nog wat verder verzinnen. En Marlies' vriendinnen, ik bedoel, ik ging er al kapot aan het nieuws. Laat staan de vriendinnen van Marlies. En ik had een blog geschreven over Marlies. En toen Marlies de slechte uitslag kreeg, toen zat ik in Barcelona of all places. En ik heb nog nooit zo'n hekel aan de vakantie gehad als toen. En toen ben ik daar s'nachts, want dat doe ik meestal, ben ik een blog gaan schrijven over Marlies. Heb ik wel eerst Marlies laten lezen of ze het goed vond dat die geplaatst zou worden. En toen hebben haar vriendinnen mij benaderd over dat ze zo ontroerd waren over die blog en dat het zo binnenkwam. En een beetje contact zo via de Facebook. En dus toen voelde ik hun verdriet. Toen zei ik tegen Marlies, als we nou eens jouw vriendinnen en mijn vriendinnen erbij halen, dan gaan we de stichting verder uitbouwen. Ja. En dat hebben we gedaan. Is het nou ook zo van, je krijgt de diagnose, je hebt kanker, je hebt borstkanker, wat voor een vrouw heel veel betekent natuurlijk. Dat vooral de stichting ook gericht is op de praktische dingen om de mensen te steunen. Ja. En dan gaan jullie 13 september gaan jullie wat doen, als ik het goed heb. Ja. Wat gaat er dan gebeuren? 13 september hebben wij onze aftrapavond, zo hebben we hem genoemd, bij Ries, Hotel Ries in Boksmeer. En daar hebben we met z'n allen over nagedacht, hoe gaan we onze officiële opening doen, hè? Onze Pink Mama aftrap. Ja, want het kwam eigenlijk ook over, wat willen we met die stichting? Hè? Wij willen graag dat er... Wij zeggen het eigenlijk zo, als je borstkanker, de diagnose borstkanker krijgt, 's ochtends kom je in het ziekenhuis voor een punctie en 's middags kom je terug en dan zeggen ze, nou mevrouw, je hebt borstkanker. Maar eigenlijk ben je nog steeds dezelfde persoon. Je bent niet zieker of niet ziek, ja, je bent een zieke vrouw, zeggen ze dan. En dan want je bent dan al boven op die helling van die achtbaan gekomen. En dan zitten het hele artsenteam die echt allemaal hun stinkende best doen. En echt, ik bedoel, als over de zorg, nou dan zal ik de laatste zijn die erover klaagt. Maar die donderen naar beneden en jij gaat er in dat karretje achteraan. Zo, ik doe het een keer lijfelijk zo. En achter jou zitten ook nog eens je naasten met al het verdriet. En dan zeggen ze van ja, je krijgt chemo en je wordt kaal en je moet een pruik halen en je moet dit of je moet dat. Wel allemaal genoeg. Ik doe het nu heel zwart-wit, maar het is, eigenlijk komt het er wel op neer. Dus dan, dan ga je maar een pruik halen. Maar wil je wel een pruik? Omdat je kaal wordt, wil je zeggen dat je een pruik moet. Dus wat wij eigenlijk willen, is dat de regie terugkomt bij de patiënt. En dan hebben we het niet over de behandelingen en dan hebben we het ook niet over de artsenkeuze. Want daar willen we absoluut helemaal niks mee te maken hebben. Dat is gewoon ook niet bedoeld. Nee. Al zou het willen, we hebben er geen verstand van. En de zorg is goed in Nederland. Daar hoeven we echt niet mee te doen. Alleen wij willen wel dat de regie terugkomt naar degene die het krijgt. Ja, want als je het overkomt, wat jij al zegt, je hebt een pruik. Je zit met prothese. Je zit met BH's die aangepast moeten worden. In feite, wat jij ook helemaal zegt, jullie blijven dezelfde persoon, maar degene die om je heen zitten, die veranderen in feite. Ja. En ik denk ook dat eigenlijk nog veel harder aankomt bij de diagnose die je al hebt. Het contact, de mensen, ik heb af en toe wel eens van in nabijheid ervaren, van dat de mensen een bepaalde afstand gaan nemen, van dat ze bang zijn. Om hun eigen angst van dat kan mij ook overkomen. En dan gaan jullie dit de 13e doen. Wat wordt er dan aan stands gepresenteerd? Is er bijvoorbeeld, ik ga maar kijken wat jij net zei, de pruik. Zijn er de protheses? Zijn er, als het misloopt, waar kunnen de mensen heen? Waar kunnen de nabestaanden heen? Ja. Hebben jullie het hele circuit eigenlijk een beetje bekeken? Ja, we hebben alles lief en leed. We hebben rouwverwerkingstherapeuten, we hebben diëtistes, we hebben bloemenzaak komt er. Hè? Want ook een bloemetje hoort erbij. Ballonnen. Oncologische fysiotherapeuten. Noem maar op. Energetische mensen die, ik bedoel, sommigen willen graag toch, die willen iets met het alternatieve circuit er nog bij. Ja. Nou, dat is er ook allemaal, dus gewoon heel breed. Ja.
En dat we in een heel breed spectrum laten zien wat er eigenlijk allemaal rondom die borstkanker is. Maar en borstkankerzorg. Maar wat vooral heel belangrijk is om er al een beetje kennis mee te maken. En dat je de keuze aan jezelf moet houden. Dat je hoeft niet meteen te racen om die pruik te hebben. Want die pruik is er zo. Of die protheses, die zijn er binnen 2 dagen. En die mensen die die pruiken verkopen, die zeggen dat ook. Ja. Die zeggen tegen jou van, je hoeft niet meteen te beslissen. Dat is helemaal niet nodig. Ik ben ze niet tegengekomen die dat niet gezegd hebben. Nee, jij ook niet, denk ik. Ik ook niet, nee. Maar je zit daar en dan denk je, ja, dan schaf ik het ook maar aan. Ja, want je bent bang om kaal te worden. En dan word je dadelijk een keer kaal en dan heb je die pruik. Ja. Maar dat hoeft niet. Nee. En dat is met protheses ook. Die wil je eigenlijk al liefst in huis hebben voordat daadwerkelijk de operatie is geweest. Maar dat hoeft niet. Nee. Ervaar het ook eens eerst hoe het is. Want misschien wil je het wel niet. Misschien voelt het wel niet goed. En ja, dat zijn voorbeelden van pruik en protheses. Maar ik heb zelfs 2 jonge kinderen. Van welke boeken zijn geschikt voor mijn kinderen? Welke boeken kan ik hun voorlezen? Welke boeken kunnen ze zelf lezen? Naar welke therapeuten kan ik de jongens sturen? Nou, hoe hebben jullie dit gedaan? Of als je met... er zijn misschien wel lotgenoten die zeggen van, kom mijn pruik maar eens voelen. Of zet hem maar eens even op. Of, ja. Of die protheses. Want we hebben hier met de vergadering een keer heb ik de protheses voor de dag gehaald. En die heb ik hun allemaal in de hand gegeven. Van nou, zo voelt een prothese. Ja. Het is allemaal fantastisch dat het er is. Het is fantastisch dat het kan. Maar niet voor iedereen toepasbaar. Dat moet een keuze zijn. Dat moet de haast moet eraf, de rem moet eraf. Want die haast die creëer je wel zelf. Ja. Kijk, hun zeggen je hebt de pruik nodig en dan zelf heb je hoe? Oh, dat moet. Ja. Dat moet. Dus dan ga je, want je wilt alles maar geregeld hebben, maar dat hoeft helemaal niet. Je moet... Nee, want zo kun je ook bijvoorbeeld naar verschillende zaken om te kijken van de ene heeft implantaten, maar er zijn ook mensen waar het niet bij gaat en die dan gewoon ja de prothese in de BH moeten hebben. Maar er zijn verschillende zaken en er zijn weer verschillende zaken die ook weer op een andere manier werken. Ja. De ene zal misschien hebben jullie daar ervaringen meer voorlichting geven als de andere. De een weet meer als de ander. Ja, maar daar gaan we ons niet mee in mengen, want degene die het moet bij jou passen. En jij voelt zelf of het past of niet. Degene die bij mij past, past misschien niet bij jou. Dat is... klopt, maar ik bedoelde eigenlijk te vragen van, zijn die ook op de 13e september de mensen die daar voorlichting over geven? Over? Over de prothese? Ja. Ja. Hebben jullie ook de artsen benaderd in de omgeving? Ja. En hoe reageerde die? Nou, ik ben mijn eigen chirurg ben ik geweest. Gewoon voor in mijn eigen behandeling. En die is heel druk bezig om een mamacentrum hier in de regio op te richten. En die was er al meteen heel positief over. Die zegt van ja, dat is heel belangrijk. Dat lotgenoten met elkaar in contact. Het wordt geen forum of zo. Nee. Maar dat er meer vanuit de borstkankerpatiënt zelf komt naar de zorg. En vandaag heb ik toevallig alle ziekenhuizen aangeschreven die in de regio hebben. Want we gaan tussen Venlo, Nijmegen en Uden. In die regio gaan we de ziekenhuizen bedienen. Dus we gaan niet over onze grenzen heen. En ik hoop dat zij onze stichting een warm hart toedragen. En dat zij dat wat wij met hun voor ogen hebben, dat ze dat gaan doen. Ja, want waarom... Dat is, heb ik graag van jou een antwoord. Waarom is het zo belangrijk dat dit in de openbaarheid komt? Omdat wij ervaren hebben en wij graag zouden willen dat de patiënten, de borstkankerpatiënten, maar ook de andere kankerpatiënten, gewoon hun eigen regie mogen blijven houden. Je wordt al geleefd, je zit in dat karretje, in die achtbaan. En wij hebben gewoon ervaren van het hoeft niet zoals je denkt dat het moet. En wij hebben elkaar gehad. En dat hebben we heel prettig ervaren. Ja, heel, heel, heel bijzonder, heel waardevol. En wij willen graag dat andere lotgenoten ook gunnen. En daarom willen wij inderdaad met Pink Mama en onze vriendinnen, wat ook lotgenoten zijn geworden. Vriendinnen van Marion en mijn vriendinnen zijn ook lotgenoten. Wij willen inderdaad dat mensen, borstkankerpatiënten, inderdaad hun eigen regie ook kunnen blijven houden. Is er nou iets waar je van zegt, dit wil ik kwijt? Want natuurlijk, jullie zijn de stichting, met vriendinnen allemaal samen. Wat is zo belangrijk, de stichting zelf, de openbaarheid en de manier waarop jullie presenteren? Alle drie. Ja. Ik vind ze alle drie belangrijk. Het is één. Ja. Het is één.
wij hebben dit voor ogen als borstkankerpatiënten, maar wij kunnen dit niet alleen. Daar hebben we onze vriendinnen bij nodig. En het is gewoon belangrijk inderdaad, hè, om daar aandacht aan te geven. Het is ook wat wij beide heel belangrijk vinden, is luister naar je eigen gevoelens. Je eigen intuïtie. Laat je daar niet van afbrengen. We hebben nu achteraf zeggen wij vaak van hadden we maar gewoon geluisterd naar dat wat wij zelf dachten. Ja. En dat is achteraf kijken. En als wij nu al met de mensen daar in contact komen, dan weten ze gewoon van ja, mijn intuïtie is wel heel erg belangrijk. Want na die behandelingen moet jij verder met jouw eigen verhaal. Ja. En als je dan niet geluisterd hebt naar jouw eigen gedachtes of de manier zoals jij het graag zou willen, dan krijg je daar achteraf, kun je daar spijt van krijgen. En dat is niet fijn. Kijk, daarom is het ook nodig dat dit er is. Ja. Ja. Mag ik jullie danken vooral voor de openheid over dit toch moeilijke onderwerp. En ik hoop dat het heel druk wordt 13 september. Ja, maar dan willen wij nog iets met jou doen. En met ons allemaal. Want wij willen graag even proosten. Op onze aftrap. Op Pink Mama. Op Pink Mama. Dus dames, kom erbij. Goed gedaan. Ja, hij is nog het veld. Nee, maar net, oh, hij bent dus in de preek. Dat was geen vraag. Goed gedaan. Want ik zie gelijk een dag. Hey, ja, kijk eens, er gaan wel lampjes aan. Ik zie dat de jongens in de buurt. Nee, maar die moeten hoger. Die moet sterker. Oh, die fles wat recht erop houden. Niet door het glas, hè? We kunnen ook roze ranja pakken. Wow. Dat was bij. Oké, tieten de weekendstand, schatten. Smile, tandjes. Wij zijn al in de zeggen van. Dames, mag ik jullie bedanken en op 13 september. Oh, 13 september.